schoenen. Dat duurt zo druk aan. Geef een heel goed applaus voor de vastelovensbiersten. En Geert moet ik namens de vereniging het Scoopsec delen. Het slot zit nog op de boord. Ik kan het nog niet doen. En zul wel willen. Maar ik kan het nog niet. Tot het erin is. Kom hier even aan het zingen. Ik wil het Stevie vragen aan de muziek in te zetten voor de dansgroep van de Jongerensociëteit. Yeah.
is natuurlijk geweldig wat deze meisjes lieten zien. Ze komen helemaal zwart naar boven. En eigenlijk als je ziet wat het is het roos. Ja hè, was het spannend? Was het goed? Maar was het goed gegaan of niet? Eigenlijk heeft het allemaal geleerd. Ziezo, is ze zo geen? Nee, dan moeten we toch even een applausje voor deze dames. En dan was zo. Die drie natuurlijk van die allemaal met een geweldige slokzak. En ik heb een assistent, ik geef dat gelukkig aan. Alsjeblieft en bedankt. Alsjeblieft en bedankt. Super spannend natuurlijk. Het is spannende muziek. Een nachtelijke zaal. Komen de leden van de jeugdcommissie. En ik wil even besproken om de trap vrij te maken. Wil je even aan de kant van alsjeblieft. Want de jeugdcommissie, die brengen op dit moment het heel gewicht niks naar boven. Wat erin zit. Maar dat komt hij heel opmerkelijk voor ons heen naar boven brengen. Langzaamaan duurt het allemaal wat spannender. En ik kan u wel vertellen, het de jeugdcommissie goed hun werk heeft gedaan. Een applausje voor de jeugdcommissie. En nu een beetje halen. Zie zo weer. Even sparen, dat is alles geleefd. En dat is spannende klanken. Verdwijnt ook de jeugdcommissie weer. Wat ze hierboven gedaan hebben, zullen we niet weten. Maar blijkbaar waren het wel erg belangrijk. Zoals je al ziet, is de zaal natuurlijk volgelopen. En er allemaal zijn maar één reden. Weegheid, er komt er vast verloren. De stijl jeugdduivels aanvuren. Zult je dat langzaamaan willen weten? Zult je langzaam willen weten wie straks kunt stormen? Dan denk ik, ik kijk even naar de ceremoniemeester, dat ik hier eens in de muziek terug te draaien. En ik ga vragen, kom maar Pascal, en met de Bukenmars, ons geweldige gezelschap, de keteleers, naar boven te blazen.
geeft Geer de microfoon over, meneer Jaas. Dankjewel, John. En John is de man die deze middag kans aan elkaar geboten. Wie is John? Ging nog dadelijk nog een spannend maken. Maar wat vond je van de presentator van John? Een applausje! En dan zie ik hier inderdaad op stijl, op onze zwerversbal, de buurt, helemaal vol stroom, met hoed, zwart gekleurde pakken. En dat betekent dat er weer het heel belangrijks gaat gebeuren. Ik zie nou dat er al rook uit de helken. En dat hiervan dat de kleine jongensstijl, een kleine jongensstijl, die hier uit die hel opkomen, omheen met ons de stijle jeugdvaste over die de keer is. We gaan invullen. En wie doen we dat even stijl? Dan doen we altijd terugtellen van 11 is 1. En kijk je op het tellen? Nee? Wat? Kijk je tellen? Kunnen jullie nog samen tellen? Er staat niet kleur. Dan wil je tellen van 11 is 1. Dan wil je allemaal nog roepen en zeggen. Dan was je hier jeugd van Vieseveen. 11. 2009, Sander Teurlings! Maar hij staat er een beetje kaal bij, want er huren natuurlijk een aantal versierselen bij die functie als jeugd voor Zuzeveer. En als eerste wil ik dan al de hoeswoorden van de jeugd van Zuzeveer op kan hangen. De onderscheiding die dit onderscheid van alle jeugdduvels die we hier op stijl hebben rondgaan. En die komen die heel keer over handen. De onderscheiding die hebben ze maar wat dus aan de Lucifer en de jeugd van Lucifer zonder een scepter in de hand. En de scepter, die hebben we hier niet, die heeft in de vuurganger. En ik wil de Joestra horen om de woord te horen die de vuurganger van Tuesdag, waarom zij was een dik zodanig heeft die onderscheid, die de scepter voor u veranderen. Zij was in vorig jaar
die ik heb gezweid. En dit jaar is het dichte hier om de scepter over te geven aan die opvolger van 2009, Sander Teurlings. Bram, aan dichte hier om de scepter over de stijl Duivelsriek te overhandigen.